Vorig jaar was er een groot Sinterklaasfeest in Ede. Nou, vorig jaar had ik een idee om een oproepje te zetten op Facebook van of er iemand speelgoed over had. Voor gezinnen die het zelf niet meer konden vieren. Dat ze geen schoentje konden neerzetten voor de kinderen. En daar kreeg ik zoveel oproepen op dat ik dacht van nou, daar gaan we wat meer mee doen. We gaan een feest organiseren. Dat hebben we toen gedaan. Bij de schuilplaats voor 150 kinderen. En dat is zo goed bevallen dat we hadden gedacht van nou, daar gaan we echt meer mee doen. Dus we proberen nu elk jaar een fantastisch Sinterklaasfeest neer te zetten voor die gezinnen. Die het gewoon zelf net even wat moeilijker hebben. Ja, het is echt boven verwachting hoe goed het zo loopt. En vorig jaar al meteen voor de eerste keer dat het zo groot is geworden. En dit jaar weer. Ja, we zijn elke keer echt verbaasd gewoon hoeveel steun we krijgen van alle kanten en hoeveel mensen ermee willen helpen. En dat komt er dit jaar weer. En opnieuw zal het een groot feest worden. Dit jaar doen we het al groter dan vorig jaar. Vorig jaar hadden we 150 kinderen ongeveer. En dit jaar willen we het verdubbelen naar 300. Dus wordt zeker groter dan vorig jaar. Ja. Hoe zijn jullie eigenlijk op dit idee gekomen? Het was meer eigenlijk een idee van nou, ik wilde directe gezinnen in mijn omgeving helpen. Maar omdat ik zoveel binnenkreeg, dacht ik van nou, wat gaan we daarmee doen? Hoe kan ik andere gezinnen bereiken om ook een Sinterklaasfeest te kunnen geven? De voedselbank hebben we benaderd, sociale dienst hebben we benaderd. En zo is dat balletje gaan rollen van nou, we kunnen je helpen. We sturen de uitnodigingen, die geven ze aan de mensen mee. En zo kunnen ze zich straks ook opgeven. Jochem van Gelder is de speciale gast tijdens het feest. En dat feest wordt gehouden op 30 november in de schuilplaats in Ede. Ja, er is heel veel te doen. De kinderen worden gesminkt die dag. Er zijn totaal 6 sminkers aanwezig. Dus de kinderen kunnen volop aan alle kanten gesminkt worden. Er zijn buiten springkussens aanwezig. Er is een draaimolen aanwezig. En ze kunnen natuurlijk op de foto met Sinterklaas en de Zwarte Pieten. Dat is ook erg leuk. We krijgen de cadeaus van mensen. Via Facebook loopt het heel erg goed. Dus hebben we oproepen gezet op Facebook. We hebben een eigen Hart voor Sint Facebook site. En via de weggeefhoek, zoekhoek, Ede. Zo loopt het ook heel goed. En daardoor zijn er ook weer mensen die zelf allemaal acties gaan houden. En bij hun op school dingen gaan inzamelen. En daar krijgen we de cadeaus van. En ook worden de giften overgemaakt. Dus daar gaan we zelf cadeaus van kopen. Jullie hebben er zelf ook wel erg veel zin in. Ja. Ja, echt gigantisch. Het is zo leuk om te organiseren en zo leuk om te doen. De blije gezichtjes die je ervan krijgt. De knuffeltjes van de kinderen die je krijgt. Of een traantje. Dat doet gewoon heel veel met je. Ja, ja, de kinderen, daar doen we het uiteindelijk voor. En we zijn er zelf nu het hele jaar mee bezig. Maar uiteindelijk zullen we pas op 30 november het resultaat zien. En de blije gezichtjes en blije gezinnen hopelijk te ontmoeten. Daar doen we het uiteindelijk voor.